In mei en juni organiseert de gemeente Dantemediel een aantal bijeenkomsten voor ondernemers. Er wordt input vregen voor het toekomstig te voeren economisch beleid. Wethouder Romy Kempenaar is in de studio en kan dus meer vertellen hoe wat er precies van de ondernemers verwachten wordt. Welkom en mooi dat je even stiert voor u meidje komen om aan te komen in de studio. Jo zijn de ondernemers weer te correct waar de kniepenpunten zitten in de lokale economie. Wie dit nog net eerder bekend? Nou, we hebben sinds dat we zelfstandig zijn, waar we gewoon een nee beleid hebben en waar we nee economisch beleid hebben. En dat is net voor in bestuursperiode, maar dat is voor wij was de komende 10, 15, 20 jaar heen. En dan jouw de ondernemers nog een wet voor hun de knelpunt lezen. Wat je vinden dat de zwetten lezen maakt qua tjestverlening, wat de zwetten lezen maakt qua vergunningverlening bijvoorbeeld. Dan neem ik vergunningverlening. Ik weet nou wel dat er ondernemers zijn die tussen zitten die denken van ja, mooi verhaal Kempenaar, want het rent op dit moment net. Dat even los van dit economisch beleid hebben we wel extra geld beschikbaar gesteld om die achterstand van die vergunningen ook voor te werken. Dus dat wel even gezegd hebbende. Ja. Maar dit is echt meer de visie van wij gaan de komende jaren heen. En wat zijn nou de punten van die ondernemers waar je concreet iets mee krijgt? Ja, en ik kan me voorstellen, vreeg je aan de mensen die er echt mee te dwaan hebben, dat is net nee. Maar is dit wel nee voor de gemeente om de ondernemers te beloeken in dit? Voor ons wel. Van Jim wel, oké. En is er al een protte gehoor aan Joen, terug ondernemers? Of? Nee, want we hebben 3 Jan gepland. Ja. In de Westrijnen in Van Waarden en in Damwaard. En nou ja, we hopen dat daar aardige opkomst komt. En dat wordt dan trouwens Sinovum, een bedrijf die dat rapport voor ons maakt, wordt die Jan begeleid. Ik zal er als wethouder bij wijzen en ons bedrijven contactfunctionarissen, die zullen er denk ik ook bij aanwezig wijzen. Zodat wij gewoon uit de eerste hand zo vol mogelijk meekrijgen. En ik zaken die net per se in dat rapport hoeven qua visie voor de komende jaren, maar dingen, meer de concretere dingen, die ze op dat moment misschien ook even af een portefeuillehouder of een ambtenaar mee aan willen. Ja, en wat wordt er concreet met de input van de ondernemers dienen? Of kun je daar nou net zo vol over zeggen? Nou, ik moet even afwachten wat er uitkomt. Maar dat wat er uitkomt, dat zal het college in de programma zetten. En het programma, daar wordt dus begroting op gebaseerd. Zodat zij van, nou, dit is het uitvoeringsprogramma voor de komende jaren. En dan kan je zeggen van, nou, dat en dat en dat maakt bijvoorbeeld geld aanhangen. En dat met ambtelijke capaciteit opzet. Ja. En het waard krijgt ik al even in het nieuwsbericht aanjekken dat er het project meedoen, dat verlengd is voor het jaar 2024. Daar zitten jou ek bij. Wat kun je daarover vertellen? Want dat is echt een project wat natuurlijk gesteund wordt door de meesten van de gemeente, maar ook de ondernemers misschien. Nou, het meedoen dat wordt uitvoerd door dakwerk. En meedoen, dat is eigenlijk, de naam zei het al, dat mensen vanuit de participatiewet meedoen kennen. Ja. Dus dat die benaderen worden door dakwerk. En daar hebben we de ondernemers wel bij nodig, omdat mensen weer plaats worden kennen bij die ondernemers. En dan ook kleermaker worden voor de arbeidsmarkt, zodat die ondernemers en die mensen wat onder kennen. En project meedoen, ja, we zijn er als college heel content mee, want hier wat Lin hingen we dat net. We zijn daar in 2020 ongeveer mee begonnen. En als je als wethouder participatie in portefeuille hast, ik denk dat iedere bestuurder wel een kindje had. En ik denk wel dat meedoen wel mijn kindje is. Want we zijn begonnen met een groep van 18 jaar tot 30, 34 jaar. En daar hebben we 60% van ontwerkholpen. En daar hebben we 60% van gewoon weer een dagrit mee, jongen. Want wat krijgt al zijn we in het nieuwsbericht? Het is net alleen dat werk. Het is ook het bedrijfsfeestje, de barbecue, de sociale contacten. Weekends even ergens een glaasje bier met drinken met collega's. Dat is ook werk. Ja, klopt. En we zijn nog met de groep volgens mij van 45 tot 50 bezig. Want we hadden tot 45 gaan wel gewoon. Maar we zien wel dat het een hele hoge slaging had. Omdat het net pressie is. We zeggen net, doe mast bij dakwerk komen, doe mastontwerk. Dus het is heel bot de begeleiding van mensen die dat willen. En daar zetten we op in. En we zien dat het gewoon een hele hoge slaging had. Ja, en hoe komen die mensen dan bij dakwerk? Die krijgt misschien wat boeten de boord vallen. Worden die wel aansprutsen van wie kan hij helpen om een nieuw beroep te vinden? Of hoe gaat dat wat in zijn werk? Dakwerk benadert die mensen en die benadert hun dus echt per leeftijdscategorie.
En dan kun je je voorstellen dat met de groep van 18 tot 30 dat het makkelijker is dan de groep boven de 54. Ja. Omdat die bijvoorbeeld al langer uit het arbeidsproces weg zijn. Maar dagwerk benadert hun en dagwerk gaat met hun in gesprek. Qua werk, qua opleiding, qua dat wat die mensen nodig zijn om weer aan werk te komen en om mij te doen. Ja, en het is natuurlijk een positieve stimulans voor zowel de meesten als voor de gemeente. Want het brengt echt wel wat op. Qua kosten. Matmeesken, die krijgen een uitkering en nu kunnen ze hun eigen yield verdienen. Dus het is misschien ook wel een win-win situatie. Of denk ik het is wel wat ja, daar ga je ook gelijk, want het is wel wat een en verhaal. Want het is voor die meesken om aan werk te komen. En ik zeg wel eens van, werk is welvaart en welvaart is welzijn. Want vaak gaat het die dan gewoon qua zoons en zei ik beter. Maar er zit ook een andere kant, want daar zit ook gewoon de morele verplichtingen. Want naar de belasting betalen, dat zei ze van, nou, doe kerst het als gemeente ook gewoon. Doe kerst het die net veroorloven om te zeggen van, wie laat iedereen tussen zetten terwijl dat de boeren wel aan werk maken. Dat is de morele kant. De ene kant dat is dat die meesten graag activeren was en dat is graag was dat je dagbesteding had, dat ze werk had, dat het hun beter gaat, dat hun ben ook gewoon weer verder kennen. En de andere kant is de toch wat zakelijkere en wat hardere kant, dat je die morele verplichting ook had. Ja, ik snap het. Maar het is inderdaad wel mooi dat je mensen wel om werk helpen kunnen, waar ze echt plezier om beleven. En dat is denk ik wel het mooie van dit project, dacht ik, of net? Dat klopt en dat slaagt het. Ja, en is het, want het wie nou weer maar een jaar verlengd, wordt er elke jaar zien naar een aantal percentages wat slaagt het? Of dat een project afgekapt wordt of net? Nosje, het wordt eigenlijk eenmalig gefinancierd nou, omdat we door de hele bulk heen moeten. Wat de Krekkel zei, per leeftijdscategorie van de meesten, dit in een participatiewet zetten, dit in een uitkering zetten, dan mag je eerst nog heen. Daarna zal er gewoon iedere jaar geld beschikbaar wijzen, maar voor de meesten dit hun melden aan de poort. Dat zijn van de meesten melden hun, dus die gaan weer voort en dadelijk helpen. Zodat we net na 2 maanden of na 2 jaar of soms na 15 jaar even wegkomen, omdat er dan zo'n project als dit weer in het leven geroepen wordt. Dit moet een terug in het project wijzen voor de meesten die hun echt melden aan de poort. Ja, want krijgen meesten ook nog begeleiding als ze aan het werk binnen, tijdens dat proces? Of is het, we helpen die aan werk en we begeleiden die nog tot een kwartskofke en dan mag het zelf dan? Nou, er is eerst nog wel een schofje begeleiding van uw dakwerk, maar dakwerk die maakt ook de beoordeling van in hoeverre is er nog begeleiding nodig en maar we die misschien even wat meer bij de hand houden voordat die alleen nog de keuring kan. Ja. Maar er ben ik meestal bij dat Jerk bij dakwerk wel, die kan eigenlijk vrij vlot gewoon meedraaien en daar is hij jou helemaal geen omzien. Nee. En die meesten ben happy, want die draaien bij mij. Ja, zeker. Draai mij in de maatschappij. Nou, dit is een heel mooi project. En ik hoop dat het, voor 2024 een goed slag in mij, ook voor de meesten, werd het omgeet. Maar ik jou heel erg bedanken, wethouder Romy Kempenaar, voor de komst naar de studio om wat meer licht op deze zaken te werpen. Ja, bedankt. Dankjewel.